to the floor. We zijn nog op volume van ingesteld van Napoleon. Er worden iets andere volumes. Iets anders wordt dat. Volgende buren wel leuk. Oh, en Bas had een fluitspeaker gewoon. Dan moet ik op fluit. We gaan maar eens langs de fluit. Voor de Lutoes, je kan dus wel al horen, maar je kan dus nog niet zien. Dat is om het spannend te houden. Zo sommigen jullie ook beter. Ja, dat is eigenlijk gewoon wat is een radio? Dan vond ik er gewoon een radio-uitzending. Hoeven niet zoveel met die camera's te slepen en alles. Hey, dat Shell een hoofd die. Och man, dat Shell zo een hoofd. Geen veelbereidingsstraat en alles. Gewoon eens kijken of ik dit film kan ook nog met Welkom buren. Welkom buren, ja. Ja, alle kinderen zeuren. Ja, lukt het niet. Bas, wat heb je voor een huisje aan? Laten we met beginnen. Ik heb een echte huisje aan, zussen. Je gaat kippen? Nee, ja, ik weet niet of je Bas met op Instagram volgt uit die ook uit die getest. Bas is de bron van Bart. Van Bart met? Ja. Ja, dat is heel goed. Oké. Nee, ja, dus het ziet echt dat ze de recorden met kind vastpakken. Dus ik durf nog niet, ik drink een paar punten. Misschien dat voor jullie in het publiek die vandaag even willen proberen als je ja, dus jij met mijn handen dus erboven, ja, dit geeft wel. Met die hand geeft dat niet zo. Oh. Dus dan moest vandaag niet, eigenlijk is het handig als je 2 van die dingen hebt. Terwijl je nu zo denkt dat ze die Bas met je niet aan hebt, dan wordt het echt af. Dan wordt het dus een beetje over. Och, ja, kies. Dat is een wij hebben naar de kamer, dat is wel een beeldje. We zijn vandaag Bibiana en die gaan bij op bezoek. Die gaan in de als je daar vol hebben vandaag, dan zijn we goed op weg. Als het vol is, gewoon loes. Dus dat doe ik even. Ga ik uit voor muziek zeker? Zeker. Want wij het Duits thema vandaag. Ik weet niet